Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor zorg. En met wie heb ik het genoegen? Jan, ik ben Nelly Rijk. En Nou, ik vind het erg leuk dat je me uitgenodigd hebt. ik voel me de koning te rijk dat Nelly hier is. Kijk. Want wij kennen elkaar al jaren natuurlijk. Ja. Nelly, van waar die passie voor de zorg en welke opleiding heb je gehad? Ik heb 2 soorten opleiding gehad. Ik was, in eerste instantie ben ik activiteitenbegeleiding geweest. Ja. Daar heb ik in het bejaardenhuis gedaan in Kloosterzande. Toen dacht ik wil toch nog een klein beetje bijleren. Toen ben ik terug naar school gegaan en ben ik naar sociale academie gegaan voor maatschappelijk werk. En eigenlijk wilde ik toen nog meer weten over cultureel werk en opbouwwerk. Dat ben ik toen ook nog gaan doen. En wat doe je zoiets, Nelly? Want voor de kijkers ook wel interessant. Waar ik zoiets doe? Ja, die opleidingen? Oh, die opleidingen zijn toevallig alle 3 in Breda geweest. Maar ik weet niet of dat ze op het moment activiteitenbegeleiding kun je ook al veel dichterbij. Ja. Kun je ook al, ik denk zelfs in Terneuzen ook al leren. Ja. Ja. Nou toen heb ik jou daar leren kennen, want mijn vrouw Annelies is ook activiteitenbegeleidster in de Blauwhoeve. Toen en toen hebben jullie daar samen iets opgezet. Vertel. Ja, iets wat eigenlijk heel bijzonder was. Dat was nog helemaal niet te zien. Daar was toen met de Blauwe Hoeve, daar waren toen de mensen daar die toen wat meer durfden te doen, die wat vanuit keken, wat kunnen we doen, wat kunnen we anders doen. Dan is er een huisje gehuurd voor 4 tot 6 mensen die daar overdag kwamen. Dat is Klavertje 4. Ja. Die zijn zelf gaan koken, die zijn zelf de inkopen gaan doen. Dat ging echt fantastisch. En die mensen werden uit de thuissituatie gehaald om naar de huisje toe om die activiteit te doen. Ja. Daar ben ik zo overtuigd geraakt over dat het gewone eigenlijk mensen het gevoel geeft, kijk, dat ben ik nou, dat doe ik. Daar kun je 's avonds thuis komen om te zeggen, wat heb je gedaan? Want dan weet je wat je gedaan hebt. Je hebt soep gemaakt, je hebt appelmoes gemaakt, je hebt goed gegeten en je hebt samen goed gehad. Ja, dus dat was dat. Samen iets doen het is nog lekker ook. Ja, dat was in Hulst. Dat kon na een tijdje met de regelgeving, kon dat allemaal niet meer. Helaas is dat niet doorgegaan. Ik ben daarna ook van Hulst naar het welzijnswerk gegaan. Ik ben naar Terneuzen gaan werken, het welzijnswerk. Daar heb ik weer de kans gekregen en het leuk gevonden natuurlijk om een ander nieuw project op te zetten. Dat waren de welkomboerderijen. Welkomboerderijen, dat was in heel Zeeuws-Vlaanderen. Daar mee aan het begin gestaan hoe dat gelukt is. Er waren er ook 4 in West-Zeeuws-Vlaanderen. Altijd hartstikke leuk om naartoe te gaan. De mensen, de bezoekers vonden het ook altijd zo leuk om naartoe te gaan. En de boerderijen, dat waren ook gewoon enthousiaste mensen, de juiste mensen die anderen ontvingen. En ging dat van de gemeentes uit dan? Nee, dat ging niet helemaal van de gemeentes. De gemeentes die betaalden het welzijnswerk natuurlijk. Oh ja. Dus het welzijnswerk was 100% gefinancierd door de gemeentes. Ja. Dat was in mijn geval toen nog SAS van Gent. SAS van Gent Assenede, dus ook de Belgische zijde. En we werkten dan samen met alle welzijnsverouderen in Zeeuws-Vlaanderen. Zodoende kwamen wij overal. Het was ook niet geschikt. Had het maar 1 iemand gedaan, dan had het niet van de grond gekomen. Nee. Dus met z'n allen lukte dat wel. Ja. En toen op een gegeven moment tijdens corona was je werkzaam bij de gemeente Sluis. Ja, dan heb toen wou ik jou uitnodigen, maar vanwege corona ging dat niet. Ja, dat is echt nog hartstikke leuk voor mij geweest. Ja, en wat was dat project dan? Dat project was daar eigenlijk zo dat ik een opbouwwerk deed in de dorpen, in de 5 kernen van de gemeente Sluis. Dus ik werkte daar samen met mensen die iets wilden gaan organiseren en met dorpsraden en met dingen wat in de gemeente Sluis vormgegeven moest worden. Ja. Dat vond ik leuk. Ja, heel leuk. Ja. En hoe is jouw huidige situatie nou? Op het moment ben ik 66. Ja. En hoef ik niet meer te werken en vind ik het nog steeds leuk om nieuwe dingen te organiseren. Ja. En doe ik dat samen. Ik heb eerst het enthousiasme altijd verteld over de welkomboerderijen, wat er mogelijk is en wat er klein is. Mijn man Jan, die vond dat leuk om te horen en op den duur ging dat ook een beetje broeien en een beetje kijken wat hij daar kon gaan doen.
En ook mijn dochter, waar ik zo blij ben dat die weer terug in Nederland is, die wilde ook graag een beetje de kinderopvang op haar manier doen. En die twee zijn daar mee begonnen. Nou, dat is toch echt om iets trots op te zijn? Ja, want ik ben de vrijwilliger nu. Oh ja, leuk. Zullen we dan even naar het eerste filmpje kijken die Mirt opgestuurd heeft? Ja, dan kun je het zien. En dan wissel ik jou in voor Jan. Ja. En dan later komt Mirt, hè? Word ik graag voor ingewisseld. Oké, goed zo. Zullen we even kijken? Dat doen we. Ja. En Jan, de theetuin. Dag Jan. Dag, noem even je volledige naam. Mijn naam is Jan van Os, eigenaar en oprichter van de theetuin in Koewacht. Ah, mooi, geweldig. Nou, wat hebben we nou even gezien? We hebben een aantal plaatjes gezien van de theetuin. Het geeft een mooi beeld wat er allemaal gebeurt en wat we op dagen doen. Mooi weer, slecht weer. Je kunt ook prachtig zien dat we in een buitengebied zitten, dat we ruimte hebben. Wat we al deelnemers ook veel oud-boeren en oud-agrariërs hebben. Wat natuurlijk prachtig is, onze buren zijn linksboeren, rechtsboeren. Ja. We gaan naar de aardappels kijken, we kijken naar het graan. Er wordt gedorsen, er wordt gezaaid, er wordt geoogst. Knollen van aardappelen, we zien het allemaal. Het is allemaal gewoon een thuiswedstrijd eigenlijk voor die ex-boeren en boerinnen en noem maar op. Kunnen gewoon mee naar buiten. Ja, Jan, welke opleiding heb jij zo gedaan? Ik heb bezigheidstherapie gedaan. Daarna ben ik aan de Sociale Academie begonnen. Maar dat vond ik toch iets wat buiten mijn interessesfeer begon. Oh, ja. Ik heb ook nog een koksopleiding gedaan. Dus ik ben eigenlijk van alle markten thuis. En mijn hart is geland in de theetuin. Oh. In het zorgen voor mensen met zorgvragen. Oké. Nou heb je hier allerlei potjes meegebracht en bloemetjes. Vertel. Eigenlijk heb ik nog werk, Jan. We hebben goudsbloemen en we hebben vanmiddag geplukt. En met onze mensen in de theetuin plukken we daar de blaadjes vanaf. Daar maken we een siroop van. Die staat bij jou. Ja? En die siroop gebruiken we weer om een heerlijke taart te maken. Laat maar even aan de camera zien. Dat is de goudsblommen. Dat is duidelijk, er zitten verse bloemblaadjes in. Deze siroop die gebruiken we om een overheerlijke taart met goudbloemensiroop te maken. En wat is dan nou zo bijzonder aan? Het bijzondere is dat we het helemaal zelf kunnen doen. Ja. Goudsbloemen wordt in de natuur ook wel gezien als een calendula, is volgens mij de Latijnse naam. Ja. En die wordt gebruikt voor zalfjes, voor super. Het is gewoon heel goed voor je lichaam. Het is heel goed, maar bovenal heel belangrijk, het is erg lekker. Oh. Maar zit er ook nou vitamintjes in of zo? Ik weet dat er slagroom bij gaat, kwark bij gaat. Dan komt het kokshart. Dat komt het kokshart weer en ik zie de mensen smullen en ik zie onze mensen met veel plezier. Want het is een heel werk, dat begrijp je als je alle blaadjes er steeds uit moet halen. We maken hem ook van paardenbloemen. Oh. Wat ook een bijzonder... En proef je dan echt het verschil? Er zit echt een wezenlijk verschil in. En we hebben ook nog vlierbloesem, wat natuurlijk nu uitgebloeid is. Maar wat en welke potjes heb je nog meer als je nog eventjes naar de camera... Stoofperen. Oh ja. Echte stoofperen. En met echte stoofperen, voor de kenners, Gieser Wildemans.
Ah. We hebben 2 bomen, die worden geplukt door onze mensen. We schillen die met een grote groep aan tafel. We babbelen daar, kletsen, bouwelen, alles wat daarbij komt kijken. Ja. En die maken we dan in en we hebben thuis een houtkachel. En die staan de hele nacht op een houtkachel te sudderen, tot ze zo mooi rood zijn. Geen kleurstof, niets erbij, pure heerlijke peertjes. En wat zijn de andere potjes nog? Dat zijn eigenlijk dezelfde. We hebben een paar wat... dus je hebt de peertjes, stoofpeertjes, paardenbloemen, vlierbloesem. Paardenbloemen hebben we op het jaar niet, want het voorjaar was te koud. Ja. We hebben weinig paardenbloemen. Maar eigenlijk hebben jullie dan zo'n dagopvang? Ja. En hoe komen de mensen naar jullie toe? Mensen weten ons te vinden, worden vaak doorverwezen door de case managers. We bestaan nu zo lang dat mensen ons eigenlijk al kennen. We maken ook wel wat... Niet reclame, de mensen die bij ons komen maken reclame voor ons. Ja, dat zijn de beste ambassadeurs natuurlijk. Dat zijn de echte mensen die weten waar het over gaat. Ja. Mensen met een zorgvraag bellen op, mag ik eens langskomen, mag ik eens komen kijken. Vinden we ook altijd belangrijk dat ze komen kijken. En dat ze een idee krijgen wat er gebeurt. En het vervoer, want jullie hebben ook 2 auto's. We hebben ook vervoer, we hebben een aantal vrijwilligers die daarvoor chauffeuren rijden. Met jullie autootjes? Met hun eigen auto's, omdat we het heel belangrijk vinden dat mensen met dementie, die kunnen dingen vergeten. Stel dat je de deur dicht trekt en de sleutel ligt binnen, is dat een ramp voor mensen. Ja. Die kunnen soms de hele dag denken, hoe kom ik dan weer binnen? Ik kan niet naar huis toe. Dus onze chauffeurs zijn daarin getraind. Die letten op dat de sleutel meegaat. Die weten dat ze 's middags weer rijden. Ja. We hebben die ervaring. Ik krijg een berichtje van, deze meneer heeft vannacht slecht geslapen, is een beetje mopperig. Ja. Dat krijg ik al ingeseind voordat hij bij mij is. Die vang ik op, daar kan ik wat extra aandacht aan geven. Dat doorbreekt de dag en we hebben weer gewoon een hele gezellige meneer in huis. Ja, en hoeveel mensen hebben jullie dan ongeveer de dagopvang? De corona, ook daar heeft de corona zijn sporen. Op het moment hebben we er 4 à 5 en we gaan terug naar 6 mensen. Oh. Ja. 6 mensen vinden we een mooie groep om een interactie van de mensen te hebben. Kunnen wij goed overzien. We hebben er ook vrijwilligers bij die meedoen. Dan kan eens iemand gaan wandelen, dan kan iemand op een fiets. We hebben een duo-fiets. Ja. Het past helemaal in elkaar bij 6 mensen. En jullie hebben ook een terras, heb ik net gezien. We hebben ook een terras. We hebben ook een echte theetuin. Ja. Die is open in juni, juli en augustus. Dus jammer genoeg gaat die in september weer sluiten. Ja. Eigenlijk omdat dan meestal het weer wat wisselvalliger wordt. Dan gaan we terug naar onze winteractiviteiten. Maar we hebben een grote tuin, kon je ook op de plaatjes zien. Ja. Mensen komen bij ons, hebben soms een boek bij en om 5 uur zeggen we laatste bladzijde en dan sluiten wij omdat mensen rust hebben. En onze mensen vinden het heerlijk om een kopje koffie te brengen, een kopje thee, trots op hun taart die ze gemaakt hebben, om die te geven. En dat is heel leuk. En we hebben nu ook een nieuwe ontwikkeling. Onze dochter is gekomen en heeft Pamodja. Ja, daar gaan we zo naar een filmpje kijken, maar even... ik heb nou allerlei activiteiten bij jullie gezien. Route 55. Route 55 kwam. Ja. En Al Doet doen jullie allemaal? En Al Doet, de wandelmarathon zijn we stopplaats voor geweest. Dat klopt, daar bij de Vochtdijk daar. Ja, want dat is mooi halverwege, hè? Dat is precies, we zitten op 21,300 meter of zo. 21 kilometer, 300 meter. Ja, maar ik heb ze vaak als omroeper van Hulst in Terneuzenweg. En dan kom ik lekker bij jullie een kopje koffie drinken. En dan komen ze bij ons een kopje koffie drinken. Ja, maar ik ook, hè? Ja, je groot gelijk, Jan. Je bent van harte welkom natuurlijk. Ja, heb jij nog meer voor de kijkers die zegt, dat wil ik even kwijt voordat Mirte komt? Wat wil ik? Ja, Jan, ik kan nog wel uren praten, maar ik weet eigenlijk niet zo goed. Ik vind dat we een mooi plekje hebben. Het buiten, vooral het buiten vind ik heel erg belangrijk. Omdat, wat ik toen straks al zei, Zeeuws-Vlamingen zijn buitenmensen. Het leuke van het terras open is, er komen fietsers bij. Mensen kennen elkaar. Het loopt gewoon door alle contacten die er zijn. En dat vind ik heel belangrijk voor mensen die toch al beperkt zijn in hun ontmoetingen en in hun contacten. Dat ze verse lucht hebben, dat ze mensen zijn die binnenkomen en dat ze trots kunnen zijn op een flesje siroop van goudsbloemen, door hun gemaakt. Ja. Mensen krijgen weer een waarde die eigenlijk door een dementie of een zorgvraag gedeeltelijk afgenomen is. Ja, en vitamine-aandacht, hè? En vitamine-aandacht. Ja, dat is het, hè? En daardoor heb ik ook weer, en vind ik het gewoon heerlijk om te doen. Zullen we dan nu het filmpje van Mirte Ik vind het een geweldig idee. Oké. Dank je wel.
Nou, Mirte van Os, jij bent aangeschoven. Van harte welkom. Dankjewel, Jan. Je bent al geïntroduceerd door je vader en door je moeder. Ja, super. Dus ik ben benieuwd. Wat hebben we nu net gezien? Even toelichten alsjeblieft. Nou, het filmpje wat we zojuist hebben gezien is de samenwerking van kinderopvang Pamodja en de dagopvang van Teta en Koewacht. Ja, en dan moet je even die naam even toelichten. Pamodja. Ja, wat betekent dat? Pamodja is een Swahili-woord. Ik heb net heel lang in Tanzania gewoond en ik wilde graag een naam wat de mooie betekenis is voor de samenwerking. En Pamodja betekent dus samen. Dus we doen het samen, de ouderen met de jongeren samen, ik en de ouders van de kinderen. De kinderen spelen samen, eigenlijk gebeurt alles samen. Ja. Dus En in Tanzania, hoe ben je daar zo terechtgekomen en wat heb je daar gedaan? Ik ben na mijn opleiding in 2009 begonnen als een jaar in vrijwilligerswerk in Tanzania. En welke opleiding was dat? SPW, richting kinderopvang. SPW, sociaal? Sociaal-pedagogisch werk. Ja, dus de kinderopvang en de activiteitenopleiding heb ik ook gedaan. Oh ja. En wanneer was je dan afgestudeerd? 2006. Oké, dus dus dat is dat al een tijd geleden. Ja, dat is weer 15 jaar geleden. Ja. En toen ben je naar Tanzania gegaan. Ja, klopt. En wat heb je daar dan gedaan? Ik heb eerst vrijwilligerswerk gedaan in verschillende weeshuizen. In Tanzania, Kenia en Oeganda. En ja, dat heeft me wel geraakt. En toen ben ik nog heel veel teruggegaan totdat ik uiteindelijk daar een baan heb gevonden. Eerst nog een jaar als au pair gewerkt voor een Belgisch gezin wat in Tanzania woont. En uiteindelijk een baan gevonden op een internationale preschool, kleuterschool. Oh, Dus en sinds wanneer ben je nou weer terug in Nederland? Sinds augustus vorig jaar, dus een jaartje ben ik weer terug. Ja, dus augustus 2020 ja, augustus. ben je weer teruggekomen en toen heb je samen met je ouders iets opgezet wat je nou ook gaat vertellen. Ja, precies. Wil je eerst het filmpje zien of het volgende filmpje? Of wil je... Misschien is het wel leuk om eerst het filmpje te Ja, zien. lijkt me mensen goed, hè? een beeld van de opvang. Ja, dat praat makkelijker, hè? Precies, dat Oké, denk ik zullen we ook. even kijken? Ja, is goed. Mirte, toet toet, daar kom ik aan. Ja, precies. Heel mooi om mee te besluiten. Ja, Nou, vertel even met passie wat we net allemaal gezien hebben. Nou, je zag kindjes die het gewoon heerlijk aan het spelen zijn. Gewoon heerlijk aan het genieten zijn van de buiten. We zijn zoveel buiten. Ik bedoel, de kindjes, we hebben zelfs buitenbedjes. Dit is voor de allerkleinste een hangwiegje. Maar we hebben voor de grotere kinderen ook buitenbedjes. Ik heb kinderen die vragen 's morgens voordat ze komen aan hun moeder: mag ik dan weer buiten slapen, Mirte? Oh, ja. En om 9 uur al vragen ze al: gaan we nu buiten slapen? Oh, ja. Die komen gewoon omdat ze die vinden het gewoon heerlijk om buiten te slapen. Ja, ik bedoel, het is toch heerlijk. Je ziet de kippetjes, je hoort de wind. Ja, die genieten zo van het buitenslapen en het buitenspelen. Om 8 uur 's morgens doen ze hun sokken uit en lopen ze naar de zandbak. En daar hebben ze de grootste pret. Ja. Ja, gewoon heerlijk samen zijn. En ook zoals je zag, een verse kopje soep. Ik
bedoel, wat is gezonder dan een vers kopje soep? En dan de mensen van dagopvang, die maken voor ons verse soep. Onze kinderen leren weer dat de mensen van de dagopvang voor ons soep. Ja. Wij noemen de mensen Bibi en Babu, wat betekent opa en oma in het Swahili. Omdat ik oma iets te privé vind. Dat is echt voor je eigen familie, dus noemen we de Bibi en Babu. En dan weten ze dat Bibi José heeft soep gemaakt. Nou, de kinderen zijn helemaal blij, want die krijgen een kopje soep van Bibi José. En kinderen die geen groente lusten, eten bij ons groente. Want de mensen hebben voor hun speciaal soep gemaakt. Ja. Of ze hebben de tomaten zelf zien groeien. En ja, het is gewoon heerlijk om buiten bezig te zijn en ja, genieten. Ja, en nou kom ik eigenlijk even op, hè, als 70-plusser. Ja. Ik weet nog dat mijn opa's, die hebben ingewoond bij ooms en tantes van mij. En die kinderen die speelden gewoon en opa en oma die gingen aardappelen schillen of zo en dan gingen ze samen iets doen. Klopt, ja. Maar onze maatschappij is dan opgericht, douw ze maar in dat hok. Of, Klopt, ja. Toch? Ja, en dan wil jij eigenlijk een beetje met passie doorbreken, dat die kinderen helemaal gelukkig zijn. Ja. Met die mensen die dan in de dagopvang komen. Ja. Ja, geweldig. De kinderen leren over diversiteit. Niet iedereen is hetzelfde. Ik bedoel, in de dagopvang zijn ouderen, maar er zijn ook jongeren met een beperking. Ja. En die lezen verhaaltjes voor die kinderen. Of die gaan samen kleuren. Ja. Ik bedoel, een volwassene kan ook leuk vinden om te kleuren. En onze kinderen vinden het ook leuk. Dus die zitten samen aan tafel te kleuren. Ja. En die vragen ook van, komt die weer? Want die kan zo leuk kleuren met mij. Of die vinden het zo leuk om de poppen met mij aan te kleden. Ja. Nou, die genieten gewoon. Ja. Zeg, en hoeveel kinderen heb je nou zo? Ik mag er officieel 6 per dag hebben maximaal. Die heb ik nog niet. Ik ben nog maar net per 1 mei begonnen. Dus nog veel plek. Dus 1 mei 2021 ben je begonnen? Ja. Wij gaan dit binnenkort uitzenden, maar hoe kunnen ze jullie bereiken? Via een website? Of? Ja, de website van de Theetuin, theetuin-koewacht.nl. Ja. En op Facebook is er ook een leuke pagina, gasthouderopvang Pamodja. Op Facebook kun je ons ook vinden. En dit nou? Dit zijn eigenlijk voor sommige mensen gewone blokjes. Dit zijn iets wat de mensen van de dagopvang mee hebben gemaakt. Die hebben het heel mooi geschuurd en mooi gemaakt. Maar de kinderen zien daar van alles in. Net als dit blok. Voor ons is het een blok. Voor een van mijn kindjes zit een machine. En daar gaat hij alles mee maken. Dan boort hij mee, dan zaagt hij mee, dan hamert hij mee. En dan kan je alles mee. Ja, maar het is goedkoop en het kan niet kapot. Het is gewoon een stukje wilgehout, een tak. Nou, vroeger hadden wij het ook niet veel. Hè? Niet... creativiteit. Ik bedoel, het kan een huisje zijn voor het schaapje wat een huisje zoekt. Ja. Maar het kan ook een toren zijn. Er zijn er een paar met een gaatje in. Dan kan je zeg maar een ketting van maken. Je kan dus eigenlijk is het gewoon Lego, maar dan uit de koewacht. Ja, moderne Lego wou ik zeggen, maar natuurlijke blokjes. Ja. En die zijn gekocht natuurlijk. Ja, die zijn gekocht. En dan zie ik hier ook nog een boekje staan. Wat wil je dat is een boekje in het Engels. Omdat ik natuurlijk zoveel jaren in het Engels heb lesgegeven in Tanzania. Zag ik daar hoe makkelijk kinderen verschillende talen leren. Ja. En ik denk van, waarom niet in Nederland ook? Ja. Dus ik lees en zing altijd met de kindjes in het Engels. Ja. Waardoor zij spelenderwijs ook het Engels oppakken. Oh ja, tuurlijk. Ja. Zeg, en die kinderen, van welke leeftijd kunnen ze dan bij jou terecht? Vanaf 0 tot 4. Ik heb er ook een aantal die wat ouder zijn, die dan in de vakantie meekomen met een jonge broertje of zusje. Maar in principe is het van 0 tot 4. En wat doen ze dan als ze 5 jaar worden? Dan gaan ze naar school. Oh ja, tuurlijk. Ja, dan zijn ze leerplichtig. Precies. En dan, ja. Goed, nou ik denk dat we het wel gezegd hebben. Hè? Ja. Of heb jij nog nee, volgens mij niet. Nee? Nee, ik heb ouders die... Ik zit natuurlijk in Koewacht, wat vrij klein is. Maar ik moet zeggen dat ik ouders heb van overal. Omdat ik heb ouders uit Filipijnen. Die komen hun kindje naar Koewacht brengen en die gaan dan werken in Bresjes. Ah, ja. Omdat ze de opvang zo speciaal vinden. Van de combinatie. Ouders vinden het ook heel belangrijk dat hun kinderen leren omgaan met diversiteit van mensen. Ja. En met buiten. Dus ja, ik vind het gewoon heel mooi dat de keuze die wij gemaakt hebben van de combinatie met dagopvang, dat dat ook gezien wordt. De ouders en de ouders daarvoor kiezen. Ja. Ja. Nou, zullen we zo heb ik nog een heel leuk filmpje van een ouder die zo blij was met de opvang. Dat hij daar een filmpje van gemaakt heeft. Ja, want je kunt zelf wel zeggen van, nou het is allemaal goed. Ja. Maar als een ouder dat doet. Precies. Dus voordat we het afsluiten gaan we nog eventjes naar het filmpje kijken. Ja, super. Ja, laten we even doen. Ja.
en nu lekker slapen wel te rusten. Precies, Als goed laatste. idee. Ja. Nou, ik denk dat als mensen deze televisieaflevering zien, dat ze weer mee gerust hart kunnen gaan slapen. En vergeet niet kinderen te brengen naar Theetuin Koewacht. Precies, Zullen we het daarbij laten? helemaal goed. Oké, dankjewel. Ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, er is heel wat te doen in Zeeuw-Vlaanderen, maar een zeer speciale aflevering over de zorg in Zeeuw-Vlaanderen. Mirte, ik ga erop proosten. Ik vind het gewoon geweldig. Goed idee. Dat was wel afgesproken, of niet? Ik weet het eigenlijk niet. Maar je moet een goede kruiwagen hebben. Ja, precies. Die laten we er gewoon in.